Ik ben Petra. Ik ben teammanager van dagbesteding en werk sinds 1 mei. En ik werk al lang bij de Hartenkamp, de laatste jaren als projectleider. Ik hou heel erg van tennissen en padellen, ook de laatste 2 jaar. Leuke dingen doen met mijn gezin. Ik hou van wandelen, van lezen, uitgaan, muziek, concerten. Nou, ik heb eigenlijk te weinig vrije tijd. Ik hou erg van Nederlandstalige muziek. Dat vind ik heel gezellig, ook om naar concerten te gaan. Maar ik vind ook andere muziek, een beetje uit de jaren 80, 90, vind ik heel erg leuk. Vooral waar je op kan dansen. Ik ben toch wel heel erg gek op Italië. Met de stranden en de meren en het lekkere eten. Dat is mijn favoriete land. Wat ik heel graag zou willen is dat cliënten zich continu kunnen blijven ontwikkelen en leren. En of dat nou echt met leren is of leren op de werkplek, dat vind ik heel erg belangrijk.